tussen de koeien. En aan de linkerkant Polens tussen de tulpen. En dan denkt iedereen dat Nederland het land van de molens is. Wie denkt dat nog? Trouwens, ook die tulpenmensen zijn niet echt Nederlands. De eerste tulpen werden verwereld door, weet je nog, Marianne? De Clus of Clusius. Maar dat is voor een andere cursus volgend jaar. Dus niet in Nederland, mensen, maar de eerste molens van moeilijk gebouwd in het noorden van Frankrijk, wat dan nu Frans Vlaanderen heet. Eerste betrouwbare melding, 1183. En jullie weten natuurlijk wel dat Frans Vlaanderen op dit gebied, 1183, einde van de 12e eeuw, behoorde tot de grote graafschap Vlaanderen. En graafschap Vlaanderen was toen een van de rijkste gebieden ter wereld, samen met Noord-Italië. Kijk naar die mooie beelden. Ik heb allemaal kinderdijken in Nederland neergegaan, maar dit is eigenlijk nog veel schoner en veel ouder dan kinderdijk. Er stonden in Kassel zoveel molens, stuk of zes naast elkaar. En om die reden wordt Vlaanderen terecht, Flandria, Molendina, Terra genoemd, Vlaanderen, Molenland. Dit is een molen in Wormhout. Op die plek is vermoedelijk in het verhaal de eerste molen gebouwd. Dit is niet die molen, maar een latere molen. En molenaars hadden toen misschien geen nagel om in een gat te klammen, maar wel een nagel om in hun deuren hun namen te schrijven. Dus ook op deze staat er ook nog een machtsboord, naam van een molenmaker uit de jaar 1756. Vergeet dus het verhaal dat molens in Nederland ontstaan zijn. Dat klopt dus niet fluit. Als er ooit een Nederlander tegenkomt die dat leert, dan mocht dat bij mij gelukkig een mot opzij zijn. Ook de eerste afbeelding van een molen is Vlaams. Dus het scheren in het strandboek van de heer van Pamelen bij Oudenaar in 1270. De allereerste afbeelding van een windmolentje. En die molen stond op de Edelaren in Oudenaar. Als je een kijk naar de Edelaren, als je van Kastelaar naar beneden rijdt naar Oudenaar, dan rij je over de Edelaren. Men heeft lange tijd gedacht, en dat staat ook in de boeken van burgemeester Buijsen de Buijsen, dat molens werden ontdekt door kruisvaarders die ooit in Palestina waren tijdens de kruistochten. Ook dat is een kwakkel. Daar hebben dus nooit windmolens gestaan. Men gaat er zelfs vanuit dat windmolens een Vlaams exportproduct is. Dit is een foto van een molen op de Azoren. Azoren werden gecoloniseerd door Vlamingen in de 15e eeuw, toen ze aanbras hadden met. En Vlamingen hebben op de Azoren onder andere wede gekweekt. Wede is een blauwe kleurstof voor de laken. En de Azoren werden in de 16e eeuw zelfs de Vlaamse eilanden genoemd. Of dit nu de Moulin Rouge of de Moulin Rouge is, laat ik even zijn midden. We stonden ooit in Vlaanderen. In Vlaanderen houden vast mensen bijna 3000 windmolens. Samen met evenveel watermolens. Dit is een foto, een schilderijtje van molens op de Coupure in de buurt van de Bijlo in Gent. Voor de Coupure werd gedaan in 1750. Daar stonden dus een pak windmolens op de wallen van Gent. Je weet dat wel, ja. Mensen die met paard en kracht worden op de molen rijden. Vanaf het begin van de 19e eeuw zijn molens aan het verdwijnen. De malerijen komen op, niet zozeer de schuld van de stoommachines, want stoommachines waren heel erg zwaar en corpulent. Ja. En steenkool was zeer erg duur. Het is vooral begonnen met de opkomst van de armgasmotoren, de dieselmotoren en later de elektrische motoren. Dit is een mooi beeld van iemand die nog een windmolen had. En ook tegelijkertijd een maalderij. En als er dus wind genoeg was, maalde hij een windmolen. Was de hele wind net met een maalderij gemaakt. Vooral met walsen. Walsen zijn eigenlijk een Hongaarse uitvinding, 1880 ongeveer. En walsen betekent dat twee rollen in tegenstelde richting naar elkaar toe draaien. En op die manier wordt dus gegaan tot bloem gemaakt.
Dat is dus eigenlijk de ondergang van de windmolen geweest, die altijd natuurafhankelijk was. Had altijd water en wind nodig. Hiermee kon je dus eigenlijk dag en nacht maken. En twee redenen waarom dat molens verdwenen zijn, is vooral de Eerste Wereldoorlog. Er zijn in de Eerste Wereldoorlog heel veel molens omvergetrokken, verbrand, gebombardeerd. Niet alleen door Duitsers, maar ook door Belgen. Waarom? Omdat molens in het landschap een merkteken waren. En dikwijls werd aan de kolonieën gezegd van kijk, daar staat een molen. En je moet daar dan mikken, twee vingers naast de molen. En daar moet je naar mikken. En die reden werden heel veel molens gewoon omvergetrokken. Ook door Belgen. Molens waren heel vaak uitkijkpunten ook. En molenaars werden heel vaak ook gefusilleerd, omdat ze zogezegd de spionen waren. Ja. Je kunt je dus voorstellen dat zo een paar Duitsers op een molen kwamen om te controleren hoeveel graan je gemalen had. Ja. En die molenaar kon door de stand van zijn mikken zijn collega die een beetje verderop stond waarschuwen van kijk, steek een beetje zakken en tarwe onder je hoofdkussen, want in de handdrukken staan de Duitsers bij jou. Dus om die reden werden heel veel molenaars gefusilleerd. Een andere reden is dat molens die in slechte toestand waren, de slachtoffer zijn geworden van stormen. We hebben een paar gehad voorbije dagen. Dit is een molen in AB Capelle. Zo'n molen kan op zich niet omverwaaien. Wat gebeurt er wel? Dat de wieken, die zien zo op een wiek liggen, een roeder liggen, dat die beginnen te draaien bij windkracht 8, 9, 10. En dat is de ravage in en rond. Molens waren nu en daar wel en ze blijven dus achter. Dit is een foto van een molen in de Zullenzeke. De molens die er binnen daar nog, maar de molenaar is weg. En om die reden moet je het bordje zoals dit helemaal anders lezen. Niet de molen weg, maar de molen weg. Het zijn vooral schilders geweest die vanaf de jaren 1910-1920 weer molens zijn gaan in het landschap oproepen. Denk aan weer de Zaandeer, de Spanhoge bijvoorbeeld. Die mensen die, denk aan de laatste schilders, die eigenlijk Gent verlaten op dat ogenblik. Gent is een industriestad en ze gaan terug naar het platteland, in dit geval Sint-Martens-Latem. En ze willen terug naar die goede oude tijd natuurlijk. En ze willen maar dus de natuur nog eventjes vervangen en die schilderen. En dit is een schilderijtje van Valerio de Zaandeer. Dit is van Leo Spanhoge. Die gaan dus molens schilderen. En vanaf de jaren 1920-1930 probeert men het rendement van molens te verhogen. Ingenieurs gaan zich een beetje moeien met die molens. Moeien in positieve zin. Ze gaan onder andere heel nieuwe wieksystemen bedenken. Dat heeft maar een tijdje geduurd. En echt de oplossing was dat niet. Maar vanaf de jaren 1970, jullie weten al, ik heb al in 1970 de eerste monumenten daar in Vlaanderen. Monumenten worden weer heel belangrijk en dan gaat dus weer molens restaureren. Vanaf 1970, ook al waren die toen al lang niet meer in Vlaanderen. Men gaat vanaf de jaren 1970 ook molenaarscursussen organiseren. We gaan het ook dit jaar doen vanaf oktober, als je roesting hebt om molenaar te worden. Dus wij volgen altijd het middeleeuwse systeem van meester en gezel. Dat betekent dat mensen die de cursus willen volgen, moeten dan 10 zaterdagen theorie volgen en moeten dan 100 uren bij een meester-molenaar stage lopen. En die moeten nadien dus ook hun praktijkexamen afleggen. Meester en gezel. En veel van die zijn ook dames bij. Meer en meer dames gelukkig. Dames hebben minder macht, maar zijn slimmer. De theorie scoren die altijd veel beter is. Mannen met hun bloed gewaald, maar dames doen dat eigenlijk wel beter. En zijn dan die molenaars, die rebellen molenaars, die dan weer molens gaan onderhouden, kleine werken uitvoeren, soms ook omvangrijke werken uitvoeren. Thank you.
molenstenen geschept door mensen die van molen tot molen trokken. En die dus molenstenen schepten in de verschillende molens, maar tegenwoordig bestaat dat niet meer. En moeten die vrijwillige molenaars hun molenstenen zelf schepten. De molensteen is natuurlijk in de molen een fantastisch belangrijk instrument. En die molenstenen kwamen vroeger uit molensteengroeven. Niet alleen uit Frankrijk, maar ook uit Duitsland. Er waren ooit in Frankrijk honderden molensteengroeven. Molenstenen worden gemaakt van zoetwaterkwartsiet of basaltlava. Dat zijn de beste molenstenen ter wereld. En ik geef daar een paar kleine voorbeelden. Die molenstenen werden ooit uit steengroeven in zijn geheel eigenlijk uitgehaald. Dit zijn molenstenen van 2 meter en meer. En later werden molenstenen in verschillende stukken aan elkaar geklitst met gips. Mensen die werkten in molensteengroeven hadden een zeer zware job. Ze moesten dus meters diep met zware piochen gaan graven en heel veel kinderen aan het werk. Je kunt je wel voorstellen dat als je zo een paar dagen bezig bent, een paar weken bezig bent in een steengroeven, in dat puttekus, komt er water in en heel veel kinderen van 6, 7, 8 jaar moesten maar met een emmer dat water uit de steengroeven halen. Zeer zwaar werk. De laatste steengroeven is in La Ferté-sur-Jouarre bij Parijs zijn deuren gesloten in 1957. Dus zo lang is het nog niet geleden. Een beetje de geschiedenis van de molen. Heb je de tekst al eens wel? Het is allemaal zo begonnen, de mensen met een wrijfsteen. Het is ook een dame, dat is niet toevallig, omdat dames in die periode helaas op de laagste spot van de ladder stonden en waren dames die moesten malen. Hè. Een dame was ongeveer 4 uur bezig om 1 kilogram graan te malen, genoeg voor het 1 broodje. Later zijn die draaiende handmolens ontstaan. Dit is nu de nieuwe. Die draaiende handmolens zijn ontstaan, hoe dat ik heb, in de tijd van de Kelten. Denkt men, zowat 700 jaar voor Christus of zo, heeft men sporen gevonden van draaiende handmolens. Dus op die manier kon men 10 maal sneller werken. De volgende stap zijn de watermolens. We gaan er nu wel heel snel door. Watermolens worden de moeder van alle technieken genoemd. En ik leg uit waarom. Ik begon te letten. Het heet een verticaal waterwiel. Via een open brengen naar de molenstenen. De molenstenen draaien horizontaal. Met onders door de koppeling de draairichting omdraaien. Dat lijkt nu zeer evident, maar dat was toen niet het geval. Watermolens hebben bestaan zowat een paar decennia voor onze jaren. Men kon dus de draaislaag omkeren en men kon tegelijkertijd door een groot wiel te koppelen met een klein wieltje de snelheid ook vergroten. Ja. Dus als zo'n rad 1 keer draaide, draaiden de molenstenen 5, 6, 7 keer. Vandaar moeten we alle technieken. Je hebt 2 soorten waterwielen, zoals gemodel, onderslagwaterwielen en bovenslagwaterwielen. Onderslag betekent dat het water aan de onderkant tegen het waterwiel botst. Bovenslag is aan de bovenkant. Als je naar beneden gaat bijvoorbeeld, zie je heel veel watermolens. Zijn meestal onderslagwatermolens, omdat Limburg zo plat is als een biljartvlak. In de plaats daarvan heb je een verval, heb je die niet. Dan kan je dus met zo'n bovenslagwatermolen werken. Ondertussen het bovenwater en het onderwater meestal 3-4 meter verschil. Nogmaals, een Vlaamse uitvinding, geen Hollandse uitvinding. Dit is een staakmolen. De staak van de molen is dit hier. Ik ga hier kort hebben een goede wets. Dit is het verbindentje nog. Dit is het verbinden. Dit blijft staan. Bij het kruien, dus de molen in de wind zetten, draait het hele molenkot samen met de trap. Hele molenkot kan dus in de wind worden gezet. Vandaag zuidwestenwind, morgen noordenwind, morgen oostenwind, het hele molenkot kan dus worden gedraaid. Op de
gebieden hier worden zeilen voorgelegd. De wind kan bepaalde zeiloppervlak. Als er weinig wind is, worden 4 volle zeilen voorgelegd. Is er 3, 4 bevoor, 4 halve zeilen, is er al door 5 dagen, 7, 8 bevoor, dan een molen draaien zonder zeilen. We noemen dat bloot draaien. Dat is zijn een molen, dan is het een bloot gestaan. Dat hij geen zeilen opvoert. Als die rikken dat dat gevlucht draait, dan draait ook die bijna horizontale molen pas. Er zitten 2 wielen op. En die 2 wielen drijven 2 kleine lantaarns aan. En die lantaarns drijven dan de molensteen aan. We liggen in de molensteen. Een koppel molensteen betekent, er is een ligger en een loper. De ligger onderaan blijft liggen, alleen de bovenste molensteen draait. Er wordt tussen de molenstenen graan gevoerd. De molenaar staat beneden aan zijn meelhoed en hij wacht op het meel. Op zich vrij simpel. Een mooi voorbeeld, een buizenmolen is er dan links, een staalmolen. Het tweede molentype is een bovenkruier. Kruien, herhaal, kruien is dus de molen op de wind zetten. Bij een staalmolen wordt het hele molenpot op de wind gezet. Bij een bovenkruier is alleen het bovenste gedeelte draaibaar, de kap. Dit blijft allemaal staan. De kap draait meestal op rollen op de stenen rollen bovenaan. Vandaar het technische woord bovenkruier. Hetzelfde bij de wind met een staartmolen. Wieken, een as. Het enige verschil is dat de afstand tussen deze as en de molenstenen veel groter is dan bij de staartmolen. En dus daartussen een staande as. Eigenlijk is de werking eigenlijk compleet hetzelfde. Er zijn wel meer stapelen in een bovenkruier, die zijn ook jonger dan een stapel. Als de bovenkruier 17, 18 meter. Een mooi voorbeeld is een molen te Rijsting gaan zitten. Dat is een bovenkruier. Die termen die wel uit elkaar kunnen houden, een staapmolen en een bovenkruier. Staapmolen is hout. Bovenkruier is de stenenmolen. Als jullie willen ritsen over molenspensen, dan moet je toch ook wel een beetje anekdotes kennen. Moet je toch ook wat bandmolen kennen. De molen teruggaan met de molen staat als een bandmolen. Dat betekent dat, de mensen die woonden in de heerlijkheid Herzele verplicht waren om hun graan op de molen van de Heer te laten malen. Ze mochten dus niet naar Borsbeke gaan. Of dat zijn die bezessen, ze moesten naar deze molen komen. En de molenaar stond eigenlijk, was eigenlijk een beetje de fiscus van tegenwoordig. Hij stond tussen de heer en de boer. En hij mocht ongeveer 1/17 van het gemalen graan afhouden. Niet alleen voor zichzelf, maar ook voor de heer. Uit die gewoonte is de reputatie ontstaan dat molenaars dieven waren. Want wat deden molenaars, zich er wel een keer hun mouwen misgaan. Er was ook een verhaal van een molenaar die dacht op een dag de diep had geschept en zag van de klant. En hij moest daarvoor gehoord te wichten bij de pastoor. En de pastoor zei dat hij bij wijze van boetedoening zijn schut moest inkorten. Het schijnt dat hij op aan het paard van zijn vrouw een stuk van de steel heeft gedaan. Dit is dus een slechte molenaar, mensen. Heeft kort te bouwen. Molenaars hanteren ook meulfrans, mulverslatijn. Ze moesten dus vroeger hun gewichten schrijven op jutezakken met houtskool. Toen ik het probeerde met houtskool op een jutezak cijfers te maken, 8 of 3 of 2, dat gaat zeer erg moeilijk. Dus hanteerde hij streepjes, schuine streepjes, horizontale, verticale streepjes. Nu staan er getallen bij, maar vroeger niet. Dan kunt u wel indenken dat die boer die om zijn meel kwam, dit soort tekens compleet niet begreep. En altijd discussie tussen de boer en de molenaar. De boer dacht altijd veel te weinig boven. Meulenfrans.
dat de molen in onze maatschappij enorm belangrijk was, zie je ook aan veel meer namen. Gebeuren van gebeuren, de mulder, muldermans. Molen stonden heel vaak leuk in het dorpsleven. Als je naar die postkaart kijkt en die foto kijkt, al die mensen staan met hun beste, met hun beste kleren voor de molen. En de molenaar staat hen ook te kijken voor zijn bedrijf. Molenaars werden ook heel vaak versierd tijdens huwelijken en geboorten. En met wieken konden ook boodschappen doorgeven. Mijn collega is vandaag in de leven gestorven en de molen stond toen in de rouw in deze stad. De molen draait zo, gelukkig draait op die manier. En deze stand betekent voorbij de verticale stand, het leven is eigenlijk voorbij. Bij de geboorte had je dit. Aan het begin van het nieuwe leven. Wij doen dat nog altijd. Hè. Dus we hebben ook de molen staat trouwens altijd in de rouw. De molen ook bij het overlijden van een bekende molenaar of een vriend in de straat of zo. Ook van de hand. Zijn dus de molen in de rouw. Veel meer spreuken en gezegden over de molens. Ik heb een hele reeks in de cursus opgesomd. Kijk, wat is het verschil tussen God en de mulder? God is verstopt met schenden en de molenaar schendt voort. Dat zijn leuke dingen om te vertellen aan de priester. Molens hadden ook heel mooie namen. En als ze dragen, dan wordt een dorst, de grijpzak. En in die poort soms zelfs een bordeel molen mensen. Ik zeg een bordeelmolen omdat molens ook een tweede reputatie hadden. Molenaars ook een tweede reputatie hadden. Ze waren namelijk ook vrouwen verblijden. Pieter Breugelen heeft ooit eens een oude wijvenmolen getekend. Een excuus voor dat woord wijf, vind ik niet een woord voor een dame, maar zo heeft een woord in molen heeft helemaal niet. Wat is dat? Een boer pakt zijn oude vrouw op de schouders, gaat dan mee naar de molen. Die vrouw wordt tussen de molenstenen gemalen en ze komt naar buiten als een hupse deerne. Dat begint weer mannen te verdedigen. Helaas mensen, zo'n molen heeft nooit bestaan. Maar molens hebben iets erotisch. Je kunt je wel voorstellen, twee stenen die op elkaar wrijven. Denk aan man en vrouw die op elkaar liggen. En molens transformeren, dus ze maken van graan, maken ze meel, van natte grond, maken ze droge grond, van boomstammen maken ze plankjes. Altijd met transformeren, dus het erotische is nooit gebruikt. Een oude wijn. Zelfs Jacob Katz. Een Nederlandse dichter heeft daar ooit een gedicht over geschreven. De man staat de vrouw gelijk twee molenstenen. Want als de een zijn beweging staat of schoon de tweede maalt, daar wordt geen bloem. Goed, daar is doorgaan. Een kluchtje van dit molen in Brabant. Een mulder in Brabant, parolieden nu vermalen, plezant. Voor die hebben veel kwalen. Spoeit u naar dat land. Al gaat hij 100 jaar, houden we even een excuus. Zonder tanden te haar, of die draad komt zijn handen, mag hij een vis. En ook eentje. Er staat een liedje van Willem Molenaar. En Willem Molenaar zegt aan Josephine: Josephine, mooie boerin, mals een grote bloem van mij. Laat je gaan, het komt ook binnen. Ik zet de zakken maar opzij. Hier van boven op de molen is een plekje van vertier. Ik zal met jou een beetje spelen. De molen van plezier. En Josephine antwoordt: mag ik de molenaar? Wat vraag je nu van mij? Ik wil wel met de dansen, maar meer is er niet bij. Je kleren zijn bestoren, je handen zijn te grof. Ah, je de molenaar, ik kan niet tegen het stof. En hij antwoordt dan: Josephine, blijf van haar buiten. Vraag maar iets meer naar mij. Er zijn nog genoeg kleren, veel hulliger dan zij. En de hun zal ons vervangen. Mijn
zal de foto's nooit doen draaien, toch maar stil zijn. Het is waarschijnlijk verder van binnenland op de molenaar. Dus ik vind een hele mooie foto. De molenaar van Welzijden. Miele, heet het toch al ook Miele. Maar het is mooi, want hij is een visje van de molendag. En daarboven altijd is het meisje in de kinderen. Heb je niet gedacht aan de molenaar? Het is de windwijs op de molen Terijs te herzien. Leuk verhaaltje, het is al eens verteld voor de vorige keer. De windwijs is eigenlijk een muilenwisser. Een beetje contradictorisch, omdat in het molenhuis daarnaast 200 jaar lang geen enkel kind geboren is. En je weet dat een muilenwisser onvruchtbaar is. Dit is nog Pieter Breugel. Molens waren zo belangrijk in de maatschappij dat ze ook wel symboolwaarde kregen. Mensen konden toen niet schrijven, niet lezen en heel veel symbolen. Dit is de bruidstoet van Pieter Breugel en de molen staat als symbool voor de vruchtbaarheid. Niet zomaar in het decor, hij had dus een functie. Dit is de molen die op een onmogelijke plek staat. Dit is de kruisdraging, de molen staat daar als symbool van schakel tussen aarde en de hemel. En hij maakt ook een kruis. Waarschijnlijk ken je wel de molen van Tom Piegel. Als je naar het museum Mouw in Oudenaar gaat, mensen, dan vind je ook van die molenbekers. Molenbekers waren schetsbekers. Ik ga even uitleggen wat dat betekent, zo'n schetsbeker. Het is een beker, het is een molen. En de man, dat is al mannen die vroeger dronken, dat is tegenwoordig anders, maar de man moest dan blazen in dat pijpje. En als hij dat pijpje blies, dan mollen die beker te draaien. En dan moest hij een beker uitdrinken voor de wieken stil vielen. Als ze daar niet in slaagde, kreeg hij een straf. Op de voorkant van de molen, dat kunnen jullie zien, was er ook een wijsteken. En dat gaf 2, 3, 4 aan. En de man die er niet in slaagde om zijn drank uit te drinken voor de wieken stil vielen, moest dan nog eens 3, 4 glazen wijn uitdrinken. Je werd dan eigenlijk stiepele zat op een zeer leuke manier. Hele mooie zilveren bekers. De patroonheilige van de molenaars is Sint Victor. Hij wordt in de 4e eeuw, zegt de legende, door tussen twee molenstenen geplet zijn. Het is eigenlijk fout, want de molen bestond toen nog niet. In de 4e eeuw, pas in de 12e eeuw verschenen, maar hij wordt altijd afgebeeld met zo'n straatmolen. Als je dan lang gaat malen, mensen, dan zie je er zo uit. Hè. Heel veel meelstof op je trui. Ik ben al dikwijls zo thuisgekomen dat ik niet binnen mocht. En toen stond dan met de stofzuiger klaar aan de voordeur om mij eerst af te zijn. Dat was niet de rust gedaan. En dan ga je dus met de beste meel ter wereld. Ik zei altijd dat de molen het beste meel ter wereld produceert, omdat je, als je meel gaat kopen met aanwezig of in maalderijen, zit daar meestal wat schrikkende stoffen in. En in maalderijen, dan geven zij ook zelf toe, wordt het meel een beetje opgewarmd, een beetje verbrand. Dat wordt heel snel gemalen en het is een beetje verbrand. Bij een malen op een molensteen, als er genoeg wind is, zowat 100-150 kilogram per uur. Dat is alleen maar een zeer erg weinig, maar het is daar ook wel de beste meel ter wereld, omdat de molenaar altijd als een meelboot staat en hij tast altijd met zijn vingers in het meel en het meel mag nooit warmer worden dan de temperatuur van zijn hand, dus 37 graden. In malerijen wordt dat een beetje verbrand. Vandaar de beste meel ter wereld. En dan krijg je dit mensen. Dat is lekker brood. Molenaar is een ervaren groep mensen. Dat ben ik, 150 jaar geleden. En als je dan heel lang molenaar bent, dan zie je er zo uit.
als je bij een jaar of 20 zo besteed komt, dan gaan we zo uitzien. Ik eindig met een heel mooie spreuk. Het is een lucht, verliefd te zijn en een hoog lief en een mooi.